Aan tafel hebben we nou 2 mensen van de VVD. De voltallige fractie van de VVD gaan we hier rond tafel zitten. Knap, hè? Dat is nooit gebeurd. Dineke Wagenaar en Sjaak Hoekstuiven. Welkom. Goedemorgen. Zit je hem vol in de campagne? Ja. Helemaal... Je kan je bij de station, denk ik. Misschien aannemen door de Ruud Koekeloer. Maar we zijn weer in een oude oranje VW-bus on tour. Door de gemeente. Ja. Hoe gaat het? Wat voor reacties krijgen? Ah, wel leuk. Ja. Ja? We hadden dit keer een hele laagdrempelige campagne. U is Dieneke, u is Sjaak. En dan kreeg je dan wel heel soort leuke reacties op. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik zo alleen maar uw Dineke. Ja. Uw Sjaak hakt nergens Dat is jongen. ik vond hem mooier om te zien. Maar best eerst ook dan. Ik ga niet nergens jongen. Nee, ik ben zelf de campagneleider en ik hou een beetje op de achtergrond. Ja. Maar ik bedoel van Usdineke, dat is dus beeld. Ja. Ja. Nee, maar dat werkt het wel blijkbaar. Denk ik wel. Ja, Het is herkenbaar voor mensen. Ja. Ja. En dat was ik wethouder worden, want ik zei dat is een stage dan hier zelfs al. Ja, klopt, inderdaad. Nou. Ja, ik denk, maar dat is even midden wat die verdiep je. Ja. Dat is natuurlijk... Eerst zijn we die verkiezingen afwachten. Wat de kiezers in die extra deel willen. Maar stel, wie krijgen genoeg stemmen en wie kennen maar door de partijen uitkomen, dan lijkt het me zeker mooi om dat een keer te bezieken. Ja. Je moet nog dwars zitten. Ja. Wat denk je mezelf van? Ja. Lastig. Ja, ik had een keer een grap gemaakt. Ik zei, de volgende periode houden we 12. Ja. Nee, dat is Maar gek. maar Dat is gek. de rest ophouden, denk ik. Het zou mooi wezen als we gewoon het treien of jou zitten kennen. Dat zou heel mooi wezen. 3 of jou. Ja. En van wat die wij komen dan? Bij Die waar? zegt bij waar? Er komen net naar je zitten bij, hè? Nee, Met klopt, 23 klopt. te verdelen. Ja. Dus waar moet die wij komen dan? Denkst? Nou, waar is het eigenlijk? Meesten die kijk binnen op een partij. Hey, welke partij? Of in welke partij? Ik denk vanuit de BFTD. Ja? Ik denk dat daar misschien best wel wat wij komen kennen. Maar ik vanuit de andere partijen. En FNP. Ja? Ja. En waarom FNP? Want die is toch vrij stevig hier, hè? Ja, die wordt vrij stevig. Maar ik denk dat er best nog wat potentieel in zit. Ja. Ja. En misschien hebben we dus de oren hier en ik wel eens te profileerd van VVD en dat beetje dingen. Misschien het landelijke verhaal of wat afstandelijk. Vandaar, wie ben beide al 18 gewoon in de politiek, maar los daarvan je weer midden tussen de meesken. En wie maakt nou, dat had ik toen zei, deze campagne goed benadrukken. Je bent een verrestaande VVD-politici Den Haag, maar je bent gewoon Usdineke en Sjaak en liet je maar wat meer sasje in. En we hopen dat het omslaat. Ja. Maar nou hij wel al rond een periode, en ik denk de periode daarvoor, ben je hem echt oppositiepartij. Ja. Je bent, nou lekker het woord om, er ben net volle voorstellen van uw college kwam waar je met mij inzwien. Nou, een heel soort wol. Ja? Ja, zeker. Oké. Als je zag op de website ongeveer 88% van de voorstellen die stiepen wij. Wel? Ja. Ja, Oké. het liep het al in een station. In de politiek, het werkt eigenlijk zei, je kreeg natuurlijk een vaststel. En dan ga je eerst je fractievergadering. En dat is natuurlijk gewoon maar je fractie achter gesloten deuren. En we jaren ook wel van de coalitiefracties, dat gaat er soms stevig rond daar. Maar dan bepraten ze alles. En dan worden er nog wel eens wat vragen gesteld. En dan is het soms wel maar eens of net eens. En wie ben wel alles heel gedegen van. Dus wie haak oer altijd wel vragen bij. Maar als we dan een goede antwoord krijgen, dan kunnen we de week erop ook wel zeggen, oké, wie bent er mee eens? Maar wie neemt het research heel serieus. En komt misschien wel eens hoe dat we daar heel kritisch liekje. Ja. Ik hoor, ik wil even naar wenningbouw daar. Iedereen gaat de wenningbouw. Nou, je had zelfs heel erg specifiek met in je programma deel zet. Ik zit net al op zo'n, maar je had 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n categorieën beneemt waarin je bouwen wil. 408 wenningen voor jongeren en starters, 308 voor ouderen, 234 precies voor gezinswoningen, 138 hierwenningen, 144 vrije kavels en 84 woonplekken voor arbeidsmigranten. En ook ruimte voor tiny houses. Hoe kom je maar zo'n gedetailleerde uitwerking? Nou, het eigen woningbouwprogramma van de gemeente, dat leidt vast. En daar is juist ongeveer deze cijfers iets minder. Komen ze uit op een, wat is het? 1344 volgens mij. Ja, precies. Ja. Dus daar hebben we het wat op baseerd natuurlijk. Maar daar gaan ze het over zachte en huddeplan. En huddeplan ben is eigenlijk al vergund, et cetera. Maar zachte plan, dat ben is plan die bijvoorbeeld bij de gemeente wel bekend binnen. Neem bijvoorbeeld het tuincentrum van Dauma, aan die kant van Burgum. Die wil zeggen van, nou, daar zoen we op de duur ook wel eens wat oors gaan willen.
Dat is nog net in zo'n stadium dat er op concrete plan lezen. Maar er is wel heel veel potentie. En we vinden wel dat er de gemeente volle proactiever achterom gaat te combineren. Ja. En dan is het best realistisch, deze cijfers. Ja, bouwen. Dat is dan het credo, Ja, toch? nou, maar wel vooral zien, waar is verlet van? En die troststroming op gang. Vanmorgen wien we toevallig nog bij Anko van der Vliet van Burgum 2040. Die zei eigenlijk, doe mast vooral die troststroom stimuleren. Hier de heel mooie berekening maar maken. Hier zou als toe een senior, zeg maar hier, van mijn grutte wenning, een grutte tuin, als die verleiden kerst om liedsen te waaien, maar wel in een aantrekkelijke wengebied. Hier zijn dan kreeg we troststroming van 4, 6 starters aan de onderkant op bemerken. Omdat het alle keer in ook griept is, maar die wenningmerken. Oké. Nou, jij Maar van de andere kant was daar natuurlijk ook een beetje flauw van. Want we hadden over verkiezingstijd. Heel veel partijen die zeiden van nou, we willen meer woningbouw. Alleen er zit heel vaak geen cijfers achter. En wij hadden zoiets van, als de ambitie haast, dan mag ik gewoon uitdrukken in cijfers. Ja, nou, jij van weekend op die debat, Jonne, of ja, slot, wat die het? Verkiezingsfinale. Toen kwam ik Ron Kek, een politicus in het lief, zoals het waar het is. Maar die zei van ja, lekker makkelijk verhaal van de VVD, bouwen enzovoort. Maar ze willen het in de warren. En wie dat net zo werd, hier wel aanbouwen kent. Nee, maar wie win voor bouwen in alle dwarpen van die Tjerksterriel. En er is ook een paar partijen die meer voor bouwen alleen in Burgum. En er konden ongeveer een 200 wenningen in die waren komen. Maar dat weer best wel een heugdravend project. Hè. Het leidt ik vrij leeg, het land op hen, wat al je infrastructuur, alles er erheen. Dus dat wie financieel zo'n uitdaging. Maar was nou zoals wat er al je vrijkamer is. Want je kent net alles. Doe haast nou in Noordburgum komt een nijplan. In Jestemar is al een nijplan gerealiseerd. In Wiens was er wat. Bij Sewaard komen naar je wenningen. Jennewaard gaat nou aan eindelijk los. Artcheck voor u. Na 15 jaar kan er eens wat nou loskomen. Dat wie alle keer net gebeurt. От alleen maar inzet wie op zo'n soort prestigeproject in Burgum. En die groen idee, daar hebben we aan trouwens wel hele leuke dingen ontwikkelen. Onder andere recreatie komt er. We hebben een skitterende plan voor een mooi hotel met recreatieontwetter. Jij kreeg van Dijkstra de sterren wat wilde ik ook graag. Ja, die kennen er want er is weinig lichtvervuiling. Aan die orenkant van de sterrenwacht van Burgum, daar komen weer meer ontwikkeling op het gebied van waaien. En dan hou je het waaien echt mooi compact in het dorp aan, tegen bij de voorzieningen. Ik denk achteraf dat het nog steeds een goede keuze was had toen het hier. Ja. Hoe de wenningbouw, van de week jij ik die jongen, daar stond zij op een bepaald moment van hoe de wenningbouw, er moeten ambtenaren bij op de gemeente. Ja, wist. Ja. Ik denk, en dat van de VVD, dat had ik echt net verwacht. Maar je wil toch. Die meesten, nee. Wie wil soms in budgetten? Het sterkt me heel goed. Bijvoorbeeld. Je moet toch een lietse overheid, het zijn meer mogelijk ambtenaren, toch? Ja, maar de plannen moet ook leer maken worden. Ja, het brengt die mensen op die afdeling van Omtelijk Ordening bij de hand. Nou, die hadden in je persoon en die had 100 wenningbouwprojecten in de pipeline zitten. Ja, hoe zal die mensen dat hebben? Dus die moet verstevigen en je moet prioriteiten stellen. En dat kan heel makkelijk trots scoren om waar zet je op in als gemeente. Wat me heel wat sterkt is dat verhaal bij Schoelenburg, hè, dat is op die Zandput, daar komen alle keer zonnepanelen. Daar is de gemeente zelf instapt als ondernemer. Daar wie in de les een informatiebijeenkomst voor. Er wie een ambtenaar voor controlling van het park. Er wie in voor dit, voor dat, oornaam. En dan denk ik, ja, die mensen die hier in Eck mij helpen kent aan de wenningbouw. En dat vind ik wel heel kwalijk. Dus beter inzetten van ambtenaren. Ja. Prioriteiten stellen als gemeente. Het is heel leuk het idee van wie worden zelf hier ondernemer en wie pompen zo'n miljoen in een zinnenpark. Hartstikke mooi. Maar daar ben je niet voor als gemeente. Wie moet zien dat al die mensen die met die project naar de gemeente komen, dat die hun wenningbouwproject realiseerd krijgen. Maar daar ben we van. Ja. De VVD wil ik minder regels voor ondernemers. Dat leest altijd. Neem nou eens een regel, want dat ik altijd. Hè. We moeten minder regels. Vindt iedereen, denk ik. Hè. Wenningbouw, meer bouw, vindt iedereen. Maar hoe dan? Wat voor regels mag dat dan schrapt worden? Hast je daar een voorbeeld van? Het is zo makkelijk. Hè? Nou, dat zit ik een deal in gemeentelijke regels. We hebben bijvoorbeeld in de APV Tiedelien hebben we rondom de horeca hebben wat versoepelingen nemen, bijvoorbeeld maar de paracommerciële horeca, de horeca, en dat je iets vrijer binnen in bepalen van bijvoorbeeld de tierden, et cetera. Dus dat ben wel versoepeling op gemeentelijk niveau. En dat je de APV's nou en dan herrijken we die, dan zie je weer kritisch van, fietsen ze er nou net heel vreemde regeltjes extra bij. Alleen heel veel van bijvoorbeeld op het wenningbouw gaan. En heel soort regels komen dan vooral van die landelijke en provinciale overheid. En dat is natuurlijk wel het mooie dat je als lokale fractie wel een beetje kunnen krijgt. Op een gegeven moment ook wel bij die provinciale mensen. Daar kerst dan ook weer een beetje proberen om druk uit te oefenen. Want aan de Waas, je haast de omgevingsvisie van Friesland.
Dat is FNP en BBB-beleid. Was sterrenles is dat er eigenlijk helemaal weinig meer mogelijk wordt voor woningbouw. Dat het de fjouwe grote kern, Leeuw, het Snits, Dragen, de Heerenveen. En dat eigenlijk uw gemeente, die mag maar even tuiken gewoon. Ja, dat mag we net accepteren natuurlijk. Nee, maar toch, Jerk, ik van de wethouder van Wiek, die het in haar portefeuille had, dat er werd al overal gebouwd in de gemeente al. Er werd al vrij volop gebouwd, toch? In uw gemeente, ja, wel. Ja. Maar daar mag er volle mee bij. Ja. En hoe jongeren bouwen? Bouwen, laten we even zitten voor wat het is. Van wie kan ik gewoon denken hoe jongeren, jeugd, dat weer een hele ingewikkelde verhaal wat iedereen kwam. Iedereen vergezichten, maar er wordt niks concreet zijn. En toen kwam het ook vooral vanuit die eigen ervaring, vanuit de werk. Hier staat een chinloer van meisjes net druk. Het valt best mee met die jongeren. Het thema een beetje van dat die jongeren. Het kan de mentale problematiek of mentale weerbaarheid. En dat zijn onderzoeken die zijn natuurlijk gebaseerd op enquêtes van haast wel eens sombere gedachten of veel wel eens eenzaam. Nou, natuurlijk heel veel met dit ding te maken, met die smartphones in de werk. En ik zal dat nooit bagatelliseren. Want als je een mentale probleem hebt, dat is net mooi. En vooral voor jeugd. En dat moet eigenlijk de mooiste tijd van je leven wezen tot in jeugd. Dus dan moeten we daar ondersteuning om bieden. Maar waar ik voor waken wil, is dat je het heel moet problematiseren. Op een gegeven moment zei Berber van Sandbergen en Lies Loeker van GreenLinks. Die zei van, hier op een fjouwer jeugdigen had mentale problematiek. Dus toen vreeg ik gek, waar komen die cijfers bij? Want ik herken dat helemaal niet uit de praktijk. Nou, letter wie dat dan in een persoon of in een persoon 20. En toen dacht ik al, jongens, je moet wel even voorzichtig wezen met cijfers. Want er moet echt net zo'n verhaaltje worden dat we heel bal roepen van, de jeugd had al je mentale problematiek. En dat je dat vaker nog roepen en je ziek je daarna, dan kregen ze dat ook. En je had hier in een gemeente, als je het even een rondje doet bij de sportfield bijvoorbeeld, had natuurlijk een heel soort jeugd. Die ben lekker rond sporten, die ben lekker bezig. Daar gaat het gewoon heel best bij. Dus laten we de zaak echt net heel wat problematiseren. En ik vind eigenlijk altijd met je goed wie te weten hoe de gemeente doet ook al een heel soort voor deze jeugd. Hè. We hebben al bijvoorbeeld die praktijkondersteuners bij de huisarts werd heel leegdrempelig terug te kerst om te praten over die problemen. Wie hebben welzijnswerk keren, die zitten al in die squallen. En heel veel partijen die nemen dan, dat willen we doen, dat willen we doen, dat willen we doen. Maar wie doet daar ook al een heel soort aan. Dus daar ken ik me, en dat is dan denk ik de ervaring. Daar ken ik me dan wel een beetje aan erger in verkiezingstijd. Dat ze roepen van, we willen alle dingen doen. Terwijl er gebeurt ook al heel soort. En een jongerenrie en een jeugd, wat ik een Bennenburgemeester wat betocht. Helpt dat wat? Had dat zin? Net voor de mentale problematiek. Het zijn leuke sympathieke projecten. Nee, dat bedoelde ik. Want dat van wie ik het er nog in. Aandacht voor jeugd en mentale problemen. Dat zijn 12 verschillende dingen. Want dat is heel wat hoors. Ja. Maar goed, dat is net de oplossing voor mentale problematiek van jeugd. Dat zit net in als je een kinderburgemeester onderstellen. Dat zijn sympathieke leuke dingen om de politiek wat dichter bij de jongeren te brengen. Maar dat is een verhaal. Maar ook daarvan gebeurt dus in onze gemeente. Van de week hadden we bijvoorbeeld hier op de Leeuwardenburg een scholierenverkiezingen west. Hebben we alle keer even posters en spul heen gebracht. Dat organiseert het onderwijs helemaal uit zichzelf. Zie door een leuke project met Teenskip met de gemeente. Zo nou en dan rondom de landelijke verkiezingen komt er wel wat jongeren in het gemeentehuis. En dus dat gebeurt ook al heel soort. We hadden een heel actieve Griffie. Dat is de ondersteuning van de RIE. Die staan altijd open voor zulke soort dingen maar de jeugd. Dus dat gebeurt ook al heel soort op dat vlak. Oorwijke verkiezingen. Nou, stel je hem krijgt eruit zitten. En je stel, je bent er ook de rustige partij uitnodigen om uit te doen. Dan ben je ook kandidaat wethouder. Wat zoest dat willen dan? Wat voor portefeuilles zoest aanpakken willen? Nou, ik denk zij wel wenning wel. Daar herinner ik wel waar van. En dan heb ik heel wat mij de organisatie te gerren. Want nou best Akels Ries natuurlijk altijd van boeten uit. Fiensdingen, PBR's-dingen, juist opdracht maar aan het college. En dan zoesten ze inderdaad van binnenuit. Dus meiwerkers op die afdeling zingen waarin je hem nooit zien. Hoe kunnen we het versnellen? Hoe kunnen we dat doen? En dan inderdaad mijlkoor omwerkje. Dus het sociaal domein, bijvoorbeeld onderwijs en zo, daar weet ik een heel soort van. Hoe de participatiewet, hoe de WMO, hoe de jeugdwet, daar zit ik gewoon inhoudelijk heel bot in. Want in onze fractieverdeling pakte Sjaak met name woningbouw en ik vooral het sociaal domein. Dus daar zoek ik wel tegen geschikt voor wezen. Economische zaken liep het me heel leuk. Maar de ondernemers. Dus ik stier van heel soort. Ik heb een brede interesse. Dat wordt alles wel. Ja. Een super enthousiaste Uzdineke. Ja. Nou, jij de muziek. Jij zegt u van, we zitten er toch in, hè? We winnen er toch in. Nee, we zitten net toch in, maar we winnen er toch in. Hallo, wat krijgen we nou weer? Tige dank voor je komst. En nog even, je moet nog even aan de bak.
En dan wijzen dan zullen we zien. We gaan nog even lekker de dwarpen in en meesten ontmoet je. Dus super. Ja, en stemmen jongens, vooral stemmen. Ja, inderdaad. Wij voor stemmen willen, gimmel vooral stemmen. Dan weten wie ook hoe de gemeente erin staat. Hè? Ja. Sinds ik van hoe gaat het met je campagne en zo. En hartstikke grote stress voor komende waas. Ja, uiteindelijk het wordt is onder kiezers. Dus ja, vooral stemmen, meesken. Oké. Lijstvouwer. Oké, tegen daar voor je komst. Ja, Oké. ik dank je wel.